Op het eerste gezicht liep het er net zo vol aan de hand. Maar tussen de gaspalen is het een chaos. De dierders een keppel dassen. Ze begonnen midden op het veld. Nou, dan heb je in één nacht dan heb je 50, 60 gaten. Heb je. En dat varieert van 15 centimeter tot 5 centimeter. En ongeveer 10 centimeter diep. Hoe 3 weken begint de strijd om de beker. Dan moet het filter weer kleer verwijzen. Sinds vorige week hebben wij maar bedacht om stroom om het veld te zetten. En een afrastering draait erom toe met 2 verschillende hoogten. En we hopen dat we ze op die manier keren kunnen. En nu begint het huddewerkje van een mooie matte, dus haast wij hielendal op een nij. Misschien worden we daar wel voor straft. We hebben hier altijd beregend, zo'n 24 uur per dag en dan weken achter elkaar. En nu zie je ook ooievaars en dassen, die komen hier naartoe om hun voer hier weg te halen. En daar profiteren zij van, alleen wij niet. Wij hebben de schade. Er kan nog gewoon een baltje trapen worden, maar ja, het eeg wel ek wat. Ik hoop dat het met dit weer groen is. Want het lijkt zo gek als je allemaal van die zwarte plekken in het veld hebt. Dus daar doen we ons best voor dat het groen wordt.